Een strand vol staalslakken, open en bloot. Politici maken zich zorgen. Het blijft rollen en zoals we weten dat geeft gewoon gruis en ook de metalen komen op die manier vrij. Dus wat mij betreft een onacceptabele situatie. En verder in deze uitzending. Dierenartsassistenten zonder papieren. En basketbal is ineens weer populair. Goedenavond. Ze zijn niet te missen als je over het strand bij de Schelphoek loopt, bij Seroskerke op Schouwen. Het ligt er vol staalslakken, een restproduct van de staalindustrie. Politici op Schouwen-Duiveland maken zich daar zorgen om. Want staalslakken die op het land liggen en in aanraking komen met water kunnen gevolgen hebben voor de volksgezondheid. Als je rondloopt hier op het strandje van de Schelphoek op Schouwen-Duiveland bij Seroskerke valt het meteen op. Overal liggen ze, van die stenen waar roestvlekken aan zitten. Dit zijn geoxideerde staalslakken, een restproduct van de staalindustrie. Ze worden vaker gebruikt ter versteviging van de wanden bijvoorbeeld en van de vooroever. Maar dan wordt er vaak een deklaag overheen gelegd en dat is hier niet gebeurd. Met als gevolg dat ze hier overal open en bloot op het strand liggen. Nou, dat is heel bedenkelijk natuurlijk. Ik bedoel, het ligt inderdaad wat je zegt open en bloot voor iedereen te grijpen. En ja, het is toch een afvalstof feitelijk, dus liever niet. Gemeenteraadslid Ruud van der Laar maakte zich ruim 2 jaar geleden druk over de blootliggende staalslakken. Toen beloofde Rijkswaterstaat ze te bedekken met zand. En het is niet hier en daar een steen, het is gewoon een volledige laag. Ik schrik daarvan persoonlijk. Dus. En wat je normaal hebt bij een afzetting is dat het ergens ligt en dan blijft het mooi liggen. Maar hier het blijft rollen en zoals we weten dat geeft gewoon gruis en ook de metalen komen op die manier vrij. Dus wat mij betreft een onacceptabele situatie. Deze staalslakken komen regelmatig onder water te staan. Maar de schadelijke gevolgen daarvan lijken mee te vallen. Alle materialen die je in zo'n Oosterschelde-systeem aanbrengt, dat geldt ook voor stortsteen, dat geldt ook voor grind. Dat materiaal kan ook aanspoelen aan de strandjes. Dus het is logisch dat ook die staalslakken op sommige plekken ook weer terug te zien zijn. Of dat gevaar levert voor de omgeving, dat, ja, in ieder geval voor de organismen verwacht ik niet. Staalslakken die op het land liggen kunnen gevolgen hebben voor de volksgezondheid als ze in aanraking komen met water. Waar staalslakken in Zeeland op het land liggen is niet bekend, omdat er geen vergunning voor nodig is om ze te gebruiken. Hier op het strand van de Schelphoek liggen ze in een nationaal park aan de rand van het water. Ze komen dus regelmatig in aanraking met water en met mensen. Ja, kijk, toevallig liggen hier nog wat stenen van kinderen van het weekend volgens mij, die leuk aan het bouwen geweest zijn. Het is nog een beperkt bouwwerkje, maar toch, je ziet hier gewoon de stenen liggen, de bewuste stenen, zullen we maar zeggen. En ja, als met de kinderen met de vingers eraan zitten, het is niet gezond. De gemeente geeft aan de staalslakken in 2024 af te hebben gedekt. Of er nieuwe plannen zijn om de vrijgekomen slakken opnieuw te bedekken, is onduidelijk. Het demissionair kabinet heeft inmiddels opgeroepen geen staalslakken te gebruiken op plekken waar kinderen spelen. De vraag is of ze daar stranden ook onder scharen. De gemeente Schouwen-Duiveland zegt de situatie op het strand bij de Schelphoek binnenkort te bekijken. Zeker 5 medewerkers van Zeeuwse dierenklinieken staan niet, zoals verplicht is, geregistreerd in het diergeneeskunderegister. Blijkt uit onderzoek van de NOS en Omroep Brabant. Je moet geregistreerd staan om medicatie te mogen geven of verdoving of om diagnoses te stellen, anders ben je strafbaar. Het gaat om assistenten van klinieken in Heinkensand, Hulst en Zierikzee. De NVWA noemt de uitkomst van het onderzoek zorgwekkend. Annie Cura ontkent dat er in de klinieken in Heinkensand en Zierikzee assistenten werken zonder de benodigde registratie. In Nieuw-Namen maken ouders zich zorgen om basisschool Sint-Jozef. Met ongeveer 30 leerlingen is de toekomst van de school onzeker. Het droogt op vanaf de onderkant, letterlijk. Dus op de kinderopvang zitten nu nog maar 2 kindjes op dit moment en dat is gewoon te weinig. Ouders kiezen ervoor hun kind in België op school te doen, wat financieel aantrekkelijker is. De oplossing? Gratis kinderopvang. Maar dat plan staat inmiddels op losse schroeven. Het Rijk zou in eerste instantie in 2025 bijna gratis kinderopvang landelijk uitrollen. Dat is helaas uitgesteld tot 2027. En zoals we allemaal weten is nu het kabinet gevallen.
En horen we in de wandelgangen dat het nu al gaat worden uitgesteld naar 2029. En dat duurt voor deze school te lang. Daarom een oproep vanuit de ouders. Geef ons, net als in Heikant, gratis kinderopvang voordat het te laat is. Er is een pilot geweest in Heikant met gratis kinderopvang en dat heeft echt de schooldag gered. Dus ik hoop dat zij dat hier ook willen doen. Dat zou fantastisch zijn. Morgen gaan zoveel mogelijk ouders naar het gemeentehuis in Hulst waar een motie wordt ingediend. De provincie trekt ruim €30.000 uit om lepelaars te zenderen. Daardoor kan het gedrag van de vogels worden bestudeerd. En zo moet voorkomen worden dat ze tegen windturbines en hoogspanningskabels vliegen. Ook Delta Energie betaalt €10.000 mee aan het project. De maximumsnelheid in Grijpskerken is vanaf vandaag op sommige stukken verlaagd naar 30 km per uur. De maatregel is genomen om de verkeersveiligheid in het dorp te verbeteren. Er rijden hier gemiddeld 12.000 auto's per dag. En als je daar over moet steken, ze rijden de vouwen uit je broek. Het is gewoon de snelheid die te hoog is voor het aantal verkeersdeelnemers wat hier doorkomt. De dorpsraad is gematigd positief over de maatregel. Aan de positieve kant dan zeg ik, dit is de eerste stap naar een autoluwe dorpskern. Zover zijn we nog niet, maar het is positief dat er nu eindelijk iets gebeurt. Maljaars hoopt wel dat er wordt gecontroleerd. Dan zullen het waarschijnlijk met name de bewoners, inwoners van Walcheren zijn die hier heel regelmatig rijden, die dan tegen de lamp lopen. De Zeeuwse basketbalverenigingen zitten in de lift. Honderden nieuwe leden zijn er de afgelopen jaren bijgekomen. Het zijn er bij de meeste clubs zelfs zoveel dat ze de toestroom niet meer aankunnen. Scheldersport in Terneuzen is één van die basketbalverenigingen in de provincie die een ledenstop heeft moeten inlassen. En dat vinden ze vanzelfsprekend niet leuk. We merken gewoon dat we tegen verschillende dingen aanlopen. Je loopt aan tegen een stukje capaciteit van trainers, vrijwilligers en daarnaast ook zaalhuur. Je moet wel de ruimte hebben om te kunnen trainen en je moet ook de mensen hebben om een grote groep kinderen, jongeren training te kunnen geven. En dat is het beeld wat de meeste basketbalverenigingen in de provincie schetsen. Ze zijn blij met de nieuwe leden, maar willen het liefst aan niemand nee verkopen. Dat is jammer, want we moeten iedere dag, en daar zijn we niet de enige Zeeuwse verenigingen, we moeten iedere week hebben wel een aantal mensen die we moeten teleurstellen. Ja, dat is zuur. Het liefst wil je iedereen die enthousiast is voor de sport, wil je erbij hebben, wil je ze het plezier van het spelletje bijbrengen. En dat is zuur dat dat niet kan. Het sentiment rondom basketbal is eigenlijk veranderd sinds corona, toen er niet meer in de zalen gesport mocht worden. Verenigingen gingen naar buiten en werden weer meer zichtbaar. Een andere reden is het succes van de 3x3 basketballers die bijna een jaar geleden een gouden medaille wonnen op de Olympische Spelen. Vlissinger Jesper Jobsen is een van de pioniers in het 3x3 basketbal en merkt ook dat er weer meer jongens en meisjes zijn gaan basketballen. 3x3 is natuurlijk een heel mooi middel om basketbal uit die sport te halen, meer in de openbare ruimte ook te laten zien. Kwaliteit van de pleintjes buiten op te knappen. Daar gaan normale basketballers heen, die trekken weer nieuwe jeugd aan die ook denken, wat die jongen en meisje laat zien op het veldje wil ik ook kunnen. Dat heeft dan weer een aantrekkingskracht richting verenigingen, zeg maar, zeker in de maanden dat het geen lekker weer is en je minder goed buiten kan basketballen. Dat zorgt voor wachtlijsten, die zie je overal. Afgelopen weekend werd het basketbalvuurtje nog maar eens verder aangewakkerd bij de Zeeuwse jeugd. De Lasloods in Vlissingen werd een hele dag omgetoverd tot een basketbalwalhalla. Er was een toernooi met topspelers uit de 3x3 basketbal en kinderen konden kennis maken met de sport. Het doel is in ieder geval om zoveel mogelijk mensen ook hieruit de omgeving enthousiast te maken voor 3x3 basketbal. Te laten zien welke potentie die sport heeft, dat het op een mooie manier mensen samenbrengt. En dat je basketbal ook op andere plekken kan organiseren dan in de sporthallen waar het over het algemeen gebeurt. En of iemand nou enthousiast wordt van 3x3 of 5x5 basketbal, dat maakt niet zoveel uit. Zowel Jobsen als Scheldersport zijn blij dat er weer zoveel gebasketbald wordt. Ik denk dat we een hartstikke mooie sport doen en ik denk dat het hartstikke goed is dat er weer meer aanwas is en dat vooral bij de jeugd zo'n storm loopt. Ik vind het niet meer dan logisch. Hè. Ik bedoel, maar ik heb een roze bril op als het gaat over basketbal. Ik vind het een fantastische sport. En zeker de 3x3 variant waarmee je meer de bal hebt. Dus je leert je als basketballer eigenlijk nog beter ontwikkelen. Het versterkt elkaar dus ook enorm, het zaalbasketbal en het 3x3 basketbal. Dus nee, heel blij en hopelijk kunnen we dat de komende jaren vasthouden met ook hopelijk nog meer Olympisch succes richting de toekomst.
Het was lange tijd bewolkt met wind en wat regen, maar vanmiddag waren er opklaringen. Het werd 17 tot 19 graden. Morgen zonnige periode en het wordt iets warmer. Maar de dagen erna wordt het pas echt warm, met vrijdag misschien zelfs tropische temperaturen. En meer daarover hoor je zo meteen van Jules in het uitgebreide weerbericht. Dit was Zeeland Nu. Fijne avond.